Hallo en welkom hier op de stand van Vespa Nederland. We zijn nog altijd in Amsterdam. Helaas zijn het onze laatste uren. Ja, en wie beter te spreken dan de directeur Vespa Nederland. Het is uiteraard hier op zijn eigen terrein in Amsterdam dat we de Vespa dit jaar hebben. Dus we gaan maken even een praatje met hem. Hallo, Eduard. Hoi. Dag, hi Jacques. Goedemiddag. Hi. Hallo. Hoe gaat-ie? Ja, prima. We Ja? hebben een ontzettend leuk, een druk bezocht Vespa Nederlandplein. Ja, Al een aantal niet dagen. alleen het plein, ook de hele Vespa. Ja, de hele beurs hebben we kunnen vaststellen. Fantastisch, heel goed. Ja. Maar ik vind het wel, uiteraard, het oranje mag niet ontbreken hier in de Amsterdam. koninklijke kleuren, hè? Ja, absoluut. Hey Edouard, we zijn altijd een beetje geïnteresseerd om toch ook de lokale stem eventjes te horen. Licht eens heel eventjes toe wat jouw rol is en wat eigenlijk Vespa Nederland hier betekent hier in Amsterdam aanwezig te zijn. Oké, Vespa Nederland is eigenlijk een organisatie die een aantal jaren geleden is ontstaan. En wij zijn een vereniging. En ons doel is eigenlijk om met elkaar, dus die samenwerking tussen alle partners en alle partijen in Nederland vorm te geven. En dat doen we door mensen samen te brengen. Dat doen we dus in dit geval op het Vespaplein. Ja, fantastisch. Dat is een hartstikke mooie locatie met een gezellig biertje erbij. En lekker contact met elkaar en veel dingen bespreken. Dat is heel erg leuk. En we delen natuurlijk ook heel veel kennis. Hè. We willen ook heel graag kennis overdragen aan elkaar. En daar hebben we onze partners ook voor nodig. Dat is een aantal mensen die ook deze keer meedoen. Die ook vertellen over de innovaties in deze markt. De producten, dingen die echt impact krijgen op onze industrie. En die willen we heel graag hier naar voren doen. Ja, we horen het natuurlijk. We kennen Vespa, de grote overkoepelende naam, kennen we natuurlijk goed. Dus als ik het goed begrepen heb, Vespa heeft dan zijn lokale afdelingen waar jij dan eigenlijk toch wel de trekker bent voor Nederland. Dus het is dus eigenlijk ook een groot netwerk dat jullie aanspreken. Buiten dat, wat brengen jullie nog als waarde voor jullie leden? Nou, even over het netwerk gesproken. Eigenlijk kun je zeggen dat er 37 landen samen een federatie vormen. En dat is dus de Vespa-organisatie. En die samen organiseren wij deze beurzen. En die zijn oorspronkelijk vanaf 1963 ontwikkeld om ook weer mensen vanuit de industrie bij elkaar te brengen en te laten zien welke machines er toen de tijd waren. Want toen was er helemaal niets aan machines om in deze industrie actief te worden. En eigenlijk datzelfde verhaal zie je nog steeds hierin terug. En onze meerwaarde in dit verhaal is inderdaad van, joh, laten we met elkaar die kennis die er overal is, met elkaar nou eens bundelen. En leveranciers hebben kennis, onze verwerkers, de mensen die dus print- en signbedrijven hebben kennis. En heel veel partijen buiten ons heen hebben kennis. En als we die kennis nou met elkaar vergaren, dan kunnen we misschien met elkaar ook een stukje die toekomst beïnvloeden. Waar we allemaal mee te maken krijgen in de komende jaren. Want komt enorm veel op ons af. Ja. En allemaal dingen die je als bedrijf in je eentje eigenlijk niet kan beantwoorden. Ja, als we het hebben over problemen als duurzaamheid, energietransitie, robotisering, digitalisering. Dat zijn allemaal dingen die op ons afkomen. Waar we allemaal als bedrijven binnen deze industrie een antwoord op moeten vinden. Denk bijvoorbeeld ook aan employability, dus de gelegenheid, werkgelegenheid, jongeren die we naar deze industrie willen trekken. Zichtbaarheid van onze markt, van onze industrie, zodat we ook daadwerkelijk gezien worden als een interessante mogelijkheid om je carrière in te hebben. Ja, dat zijn dingen waar we ook voor staan. Absoluut. Ja, en dat mag dan ook wel eens met een lach en een biertje in de hand. Hè? Dat moet juist met een lach en een biertje in de hand. Hè? Want er zijn zoveel problemen in de wereld dat je wel met elkaar uit op de bank kan gaan zitten. Dat schiet niet op. Nee, absoluut. Hey, misschien nog even een vraagje, want ja, het loopt hier goed binnen. Hè? Dus straks we hebben een fantastische plek hier vooraan bij de ingang. En als mensen klaar zijn, dan komen ze allemaal hier aan het eind een biertje drinken. Dus top. Dat is heel mooi. Hebben jullie ook een goede samenwerking zeg maar, met België? Omdat toch het Nederlandstalige taalgebied waarschijnlijk ook samenwerking is. Ja, met alle federaties en zeker de Europese. En natuurlijk degene die het dichtst bij ons liggen, dus Duitsland, België en Engeland, hebben hele goede contacten. En we delen ook informatie met elkaar en we helpen elkaar daar waar we kunnen. Wij organiseren wel eens dingen en zeggen, dat willen we ook gaan organiseren, hoe doen jullie dat? En dan helpen we hun weer om dat iets te organiseren en andersom ook. Dus ja, we zijn daar continu mee bezig. Dat is ook het leuke van de Vespa-familie, zoals we dat dan met elkaar noemen. Dat je elkaar gewoon als familie helpt. Want ik heb een vraag en waar kunnen we je helpen? En ook verbindingen maken. Ik had nu een aantal scholen bijvoorbeeld die wilden een reis organiseren naar Barcelona. Nou, dan ben ik weer in contact met mijn collega's in Spanje. Dus, die weten
die kennen die scholen in Spanje. Dus ga met hun praten. Nou, dan lukt dat op zo'n beurs, dan is zo'n beurs ideaal. Want dan lopen ze hier allemaal. Dus eigenlijk de kracht van het hele Vespa Dat is- netwerk. dat is- Het Vespa-netwerk gebruik je ja. ook. Maar ook mensen die hier vanuit Finland komen, die zeggen, joh, ik wil heel graag een productiebedrijf bezoeken. Nou, dan maak ik een afspraak met een van de productiebedrijven hier. Joh, daar kun je heen en dan regel ik een bus voor ze. En dan gaan ze erheen, gaan ze bezoeken en dan werkt dat ideaal. Ja, nou, mooi om te horen, Eduard. Ja. Hartelijk dank alvast voor het korte gesprekje. Proficiat met de realisatie. Dankjewel. Hè? En ik stel voor dat we dan maar een biertje gaan drinken. Laten we goed. Hey. Laten we doen. Dankjewel. Dankjewel. Hoi, Oké, hoi. hoi, hoi.